elke dag als ik uit mijn bed kom, dan kijk ik altijd eerst even naar buiten. Van, ja, wat is het voor weer? Hoe voelt het weer? Dan kruip ik achter de computer en stel een weerberichtje op voor Avisi. En datzelfde weerbericht dat zet ik ook op mijn eigen website. En ik vul dan ook de gegevens van die ochtend vul ik in op een Excel sheet. Hoeveel neerslag is er gevallen? Nou, dat kan ik hier ook meten. Ik heb daar een regenmeter. Deze kennen we wel. Een huistuin, een keukenregenmeter. Daar kun je direct op zien hoeveel regen er gevallen is. Een digitale regenmeter. Dan kan ik binnen aflezen hoeveel regen er gevallen is. Die staat iets draadloos. Is die verbonden met mijn weerstation. En ik heb hier deze regenmeter. Dat is een officiële. Het is eigenlijk zeg maar zoals KNMI het ook meet. Met zo'n opvangvat. En daar zit hier een soort fles in. En die fles die moet ik dan weer leegkieperen in een maatglas. En dan kan ik zien hoeveel regen er gevallen is. En er is dit jaar in Almelo is er 770 mm regen gevallen. En dat betekent dat er op elke vierkante meter 770 liter gevallen is. Nou lijkt dat heel veel, maar als je dat over een heel jaar uitsmeert, valt het natuurlijk wel mee. En die 770 mm, dat is ongeveer normaal voor wat er in Almelo valt. Dus het is geen extreem nat en ook niet een extreem droog jaar geweest. Hebben we eigenlijk een zonnig jaar gehad in Almelo? Nou, dat redelijk veel zonuren, ongeveer 1600. Maar de afgelopen maand december was wel heel erg somber, want we hadden wel 18 zonloze dagen. Dus december heeft niet echt meegeholpen aan de zonuren in 2017. Ik heb hier trouwens in de tuin nog een UV-sensor. Die registreert dus het UV-gehalte van de zonneschijn. En vooral in de zomer is dat van belang. Want als dan het UV-gehalte te hoog wordt, dan moet je een beetje oppassen. Niet te lang in de zon, want anders verbrand je te snel. Hoe was het weer in Almelo in 2017? Nou, we gaan eerst eens even kijken naar de temperatuur. Dit is een weerhut. En als je dat deurtje open doet, dan zie je hier officiële stationsthermometers. En hier staan nog twee sensoren van weerstations die bij mij in huis staan. Deze thermometers die geven de vrij nauwkeurige temperatuur weer. En op deze dus kan ik binnen zien hoe warm of hoe koud het buiten is. U heeft nu een indruk gekregen van mijn hobby als weeramateur. Mijn weerbericht is ook in het komend jaar elke dag te lezen op avisi.nl en op mijn eigen website mijneigenweer.nl/weerstationAlmelo. En ik wens u allemaal een mooi weerjaar 2018.